Welke plak in de streek had wel wat? Die vraag stelt regio-marketing toerisme Noordoost-Friesland in Wenners. Bij de actie willen ze mensen er bewust van maken dat het dicht bij huis echt mooi is. Dat is bedoeld omdat we inderdaad ook andersom heel graag ver weg gaan. En daar bezoeken we alle mooie plekjes. Maar in onze eigen regio vergeten we nog wel eens wat er allemaal te doen is. Nou, als we elkaar daar nou eens een beetje mee gaan helpen. Door onze eigen mooie plekjes te delen. En dan zijn we als Friesen natuurlijk nooit zo heel erg, laten we ons nooit zo heel erg op voorstaan. Dus ja, wat vind je het mooi? Nou, het had wel wat. Nou, dat soort plekjes, die willen wij graag weten. En met die leuke actie, die belonen we ook met een aantal hartstikke leuke prijzen. Hier in Bedaard, en dat het wel wat, no? Er binnen al wat voorbeeldfilmpjes maken in Bedaard, Vijversburg en Boelensleerne. Linda neemt je mee het stukje Noordelijke Friese Wouden in. Maait hinder, hè, met het paard. Dan hebben we Henk die een stukje in de molen van Bedaard laat zien. En ook in Vijversburg wordt een tipje van de sluier opgelicht van een favoriet plekje. Op de website hethatwolwat.nl is alle informatie te vinden hoe mensen favoriete plakjes teruggaan kennen en er wat moois mee winnen kennen. Geef ook vooral je eigen plekjes op die je zelf heel leuk vindt of waar je in de vakantie zomaar tegenaan loopt.